Berend, wat wist u van tennis? Het is de op één grootste sport van Nederland. De langste tennispartij wordt meer dan 11 uren. En de beste tennissers van de hele wereld binnen Djokovic, Nadal, Federer en Pete Sampras. En Björn Borg dan? Ja, dat ben onderbroek. We zijn Joet in Frensje, bekend vanzelfs van het Sjoekelon. En het planetarium. Maar Joet doeken we in de vroot van het tennis. Nou Berend, eerst maar de voorhand. Dat is de voorhand. Nou de backhand. Wat bist u eigenlijk? Bij de hand. En daarom ben we nu op zoek naar de topper van de toekomst. Zo, die kan wel een baltje slaan. Vertel eens, waar bist u? Ik ben Dani en ik ben 11 jaar. Ik woon in Franeker en ik zit op tennis. En hoe vaak traint ze dan in de weekend? Ik train elke dag 2 tot 3 uur. Maar hoe goed bist u dan wel net? Ik sta nu nummer 24 van Nederland. En wat is er als keer doen? Ik heb heel veel mooie toernooien gewonnen, maar het beste wat ik ooit heb gedaan is tweede op het Nederlands kampioenschap. En wat zoest er nog heel graag eens een keer winnen wollen? Ik zou nog heel graag een keer Roland Garros willen winnen. Roland Garros in Frankrijk. Ja, En waar is dan die grote voorbeeld? Sanne Arends. 15 love. Hey, daar is Sanne Arends. Sander Arends is Ben Iljouwet en kan heel goed tennisje. Maar wat hij nog beter kan, dat is met zijn twaantennisje. Together met zijn dubbelpartner wint hij wedstrijden overal op een vroot. Als lied jonkje kreeg Sander les van zijn huid en van zijn mem. Van die hier een tenniskwallen. Komt dat even mooi uit? Zijn grote droom wie altijd om hem te plaatsen voor Wimbledon. Maar nou dat slag is, had Sander nog een droom. Nou wil hij Wimbledon winnen. Want zoals een wiesman eerst zei, een leven zonder dromen is als een tuin zonder bloemen. Wat is de allermooiste wedstrijd die je een keer gewonnen heeft? Ik denk dat de allereerste wedstrijd die ik ooit op Wimbledon gewonnen heb een hele speciale was. De eerste wedstrijd, je eerste ATP-titel is heel erg speciaal. Maar soms heb je ook die ene perfecte wedstrijd waar alles lukt. En ik moet zeggen, dat is ook wel een heel bijzonder gevoel, want dat gebeurt niet zo vaak. En welke wedstrijd zoest heel graag nog eens een keer winnen willen? Ik droom is nog wel om iets eigenlijk voor mijn land te doen. Dus bijvoorbeeld een Davis Cup wedstrijd of meedoen aan de Olympische Spelen. Dat staat nog wel op mijn wensenlijst. En Dook is heel goed dubbelen, maar best minder in het enkelspel. Hoe kan dat? Nou ja, kijk, enkelspel is natuurlijk het allerbelangrijkste in het tennis. En eigenlijk in de single bleef ik hangen rond plek 1000, 1100. Terwijl ik in de dubbel al heel snel naar 200, 250 ging. Dus op een gegeven moment ben je toch 526, omdat ik laat ben begonnen. Toen heb ik eigenlijk het besluit gemaakt om te gaan dubbelen. En daar heb ik eigenlijk nooit een moment spijt van gehad. En dat is mooi hier aan alle Grand Slams. Maar welke van de 4 Grand Slams is nou eens de mooiste? Nou, de allermooiste, de meest traditionele en de meest speciale is Wimbledon. De hutste service ooit is 251 kilometer in uren. Hoe het is die service dan? Ja, dit is wel een vrij pijnlijk punt. Mijn service is niet zo hard. Maar mijn hardste service ooit zal niet heel veel harder zijn dan 185, denk ik. Kan je met de service overal de bal krijgen waar je wilt? Ja, in mijn hoofd wel. Of dat in de werkelijkheid lukt is natuurlijk altijd een vraag. Ken jij het eigenlijk? Ja, in mijn hoofd wel. Jongens, we doen een speeltje. Ik geef een bal, ik lees hem. Hier en del, we halen de try-button, wie hem als eerst trekken. Nou, ik ben benieuwd. Hoppa. Nou. Nou. Oh. Kijk, mooi hoor, goede service. Nou, links, rechts en nu precies ertussenin. Die zat er... Nou, 120 kilometer per uur.
Maar toch mooi gedaan. Hè? Binnen alle tennissers miljonair? De mensen die in het enkelspel spelen en die eigenlijk in de top 50 en tegenwoordig misschien wel in de top 100 staan, ja, die zullen wel miljonair zijn. In het dubbel zul je toch echt minimaal de top 30 moeten bereiken. Nou, ik heb onlangs mijn hoogste ranking gehaald, 48. Dus ik heb financieel niet te klagen, maar miljonair, dat duurt nog wel eventjes. Wie vind je de beste tennisser ooit? De mooiste tennisser vind ik Roger Federer. Mijn voorbeeld was vroeger Lleyton Hewitt. Die kon van elke wedstrijd eigenlijk, door het heel hard te vechten, kon hij hem neerend afsluiten. En wanneer ben je dan begonnen met tennissen? Ik was 4, 5 jaar. Jeugdtennis gespeeld tot en met 12, tot en met 14. Toen al heel snel volwassen tennis gespeeld. En ik ben pas toen gaan studeren. Op mijn 23e ben ik dus begonnen met professioneel tennis. En wie is gelijk heel erg goed? Ik denk wel dat ik wel iets speciaals had. Ja. En heeft ik wel eens een racket kapot slaan? Ik ben 1 keer, staat me echt helder voor de geest, dat ik na een wedstrijd met matchpoints heb verloren. En dat ik zelfs met mijn racket ook nog een bankjestuk heb geslagen. Dus dat was iets wat helaas gebeurde. Ja, en dan nou een vraag van Berend uit onverwachte hoek. Kiest u de stelling van Pythagoras? Ja, die ken ik. Ja, a kwadraat plus b kwadraat is c kwadraat. Waarom was het witte? Ja, wie wil me niet? Nou jongens, ik doe het gewoon. Een partijtje. Echt wie? Het waren we dat horen? Ja, tuurlijk. Durven wij dat aan? Ja, Oké. Ja. Mooi. Zo dan. Ja! Die is voor jou. Goed zo. Oh, wow. Nog een keer. Heeft hij nog? Ja. Jij. Ja, kijk. Hoppa. Dankjewel. goed gespeeld. Ja, ook goed gespeeld. Sander, dat is mooi dingen. De grootste tennistoernooien op de hele wereld. En dat is vanzelfs uniek. Bjusterbaarlijk. Geweldig. Maar nou wil Dani echt heel graag eens een keer mooi van on een Grand Slam. Hast u misschien nog een tip voor Dani? Een tip die via de Guinea weet. Maar ook echt niemand. Als ik dan toch een tipje van de sluier op moet lichten. Ik was op mijn 23e helemaal niet zo goed. Ik ging uiteindelijk professioneel tennissen en het heeft een aantal jaar geduurd. Maar door mensen die in mij geloofden, dat begon vroeger met een trainer, Gerard van Hellemond, die mij opgepakt heeft. En heel hard te werken, is er heel veel dingen mogelijk. Is er iets, Dani, waar jij heel graag nog wat beter in wil worden? De volley. En wat moet er dan precies beter? Mijn blad iets niet meer naar beneden. Dat is belangrijk. Ja, want anders gaat de bal uit. En dat is niet de bedoeling. Nee. Sander, kan jij Dani daarbij helpen? Ja, laten we dat gaan doen. Hoi. Oké. Ja, heel veel dingen doe je al goed. Maar ik denk nog bij de volley dat uiteindelijk het belangrijkste is dat je uiteindelijk de bal eerst voor je gaat raken. En dat je lichaamsgewicht altijd naar voren zit. Dus op het moment dat de bal komt, hou je hier je elleboog eigenlijk voor je en het moet altijd, het blad moet voor je zitten. Ja? Goed zo. Goed zo. Kijk. Mooi. Ja, en dan nog meer voor je. Goed zo. Mooi. Dat gaat eigenlijk al heel goed. En dan probeer bij die backhand volley, ja, dat je je pols helemaal strak houdt. En voor je. Goed zo, dat is hem. Mooi. Hou je lichaam erachter. Juist, dat ja. Dat is hem. Dat is hem. Oké. Wil je nog een laatste rally? Je weet het, hè? Dit is de beslissende bal, hè? Hier gaat het om. Oh ja, oh nee. Ik vond het echt ontzettend goed gaan. Ik wil jou bedanken. Jij hebt het laatste punt gewonnen natuurlijk, dus gefeliciteerd. Dankjewel. En ja, ik ga in training om jou de volgende keer te verslaan. Helemaal goed? Ja, Sander, dan nou de vraag dat dit hele programma om draait. Hebben je te krijgen met een topper van de takom? Nou, ik zou bijna al zeggen een topper van nu. Ik wacht, hè. Ik ben nu 33, ik speel nog een aantal jaar. Ik wacht op jou in Parijs. En dan gaan we ooit nog een keer samen dubbelen. Zullen we dat doen? Oké.
Hartstikke idee. Hey Arjen, wij gaan naar week eigenlijk in. Dit was alweer de allerlaatste aflevering. Ah, jammer. Maar ik ben benieuwd wie uw zoon hier van al deze toppers wereldkampioen is. Ik. Wat bist nou eigenlijk, uw zoon hier? Ik hoop je wel een stegerrutter.